De breipieten van IBS het Pompenblad in de Westreen komen 1 keer in de 2 weken te jaren om persoonlijke cadeaus voor de band te breiden. De vrouwen doen het al tal van jaren. Al is het doel erachter inmiddels wel wat verloren. Het is eigenlijk begonnen al van heel vroeger her. Nou had iedereen het eigenlijk wel redelijk goed, maar toen weer het er net zat. En toen begonnen ze voor de band te bereiden. Dat ze tot die zelf niet normaal bij 5 december niks kregen. Dat we het kregen, dat weer de achterliggende gedachte. De breipieten die doen dat al jaren. En maar ik eerlijk zeggen, dat is echt heel bijzonder en heel uniek. Want ik ken het nog eens kwalen wat dat gebeurt. En echt, er binnen maar een peer, maar voor honderden bijen ben die aan het breien. En dat is echt een pluimwurg. En vandaar dat we hier voor Jan en ik binnen. Dit is fantastisch wat ze doen voor de bijen. We hebben maar een licht groepje. En er had eigenlijk nooit in op zijn. Die er net mee binnen, dat ben gewoon niet overleden binnen. Dat je net met een tak komen kennen. Die ene mevrouw komt zelfs nog maar een taxi eerst wel. Maar zolang het we dan kennen, gaat het ploegje terug. De bij en ik, die pakken het uit en die zeggen, oh wauw, en die gaan toast met hun namen erop. Nou, die ben in de winkel net een keer, hè? Nee, die ben in de en zulke mooie toast net, ja? We komen je net kleer vanzelf. Dus dan neem je hem bij naar huis. Wat kluten jij mijn huis en we krijgen, doe maar eens nog terug. Hoeveel maat er nog komen? Hoeveel ben? Nou, dan krijgen we dat er een leerling bij is. Maar die naam even opgeschreven worden, want die maat erop maast worden. Nou, en dan komen soms. Vroeger wie het Jan, Piet en Klaas, maar we krijgen nu de vreemdste naam, dus dat moet goed opgeschreven worden, want anders dan klapt de zaak weer net. Stel, de zou je in groep inzetten, krijgt u dan net elke keer hetzelfde? Ja, maar we horen kleuren vanzelf en horen patroontje net al in precies gelijk, waardoor de soort die in de maar is die spul voor erin. Wie spreekt net, dus al die wel verschillend. Nou ja, ik weet hoe mooi het ze zijn en hoe volle liefde er in die tasjes en slofjes en moetsjes en breiden sokken zitten. Dat is fantastisch.